Op de 130ste sterfdag van Pater Petrus Donders, afgelopen zaterdag, heeft de heropening van Batavia plaatsgevonden. Daarbij is het permanent naambord onthuld en heeft de opening van de tentoonstelling over Petrus Donders plaatsgehad. Het nieuw bestuur van de Stichting Devotie Petrus Donders is als werkarm van het RK Bisdom belast met het beheer en verdere ontwikkeling van Batavia als bedevaartsoord. Batavia is eigendom van het RK Bisdom Paramaribo en ligt aan de rechteroever van de Koppename-rivier. Volgens Sylvia Ang, voorzitter van de stichting, is Petrus Donders een priester geweest die het grootste deel van zijn leven heeft toegewijd aan het verzorgen van lepra-patiënten of melaatsen op Batavia. Volgens monsignor Karel Tjuni wil het bisdom van Paramaribo met de nieuwe opzet van deze heilige en historische plek onder andere toeristen aantrekken. Ik hoop echter dat wij een nieuw concept hanteren waarbij wij toerisme zien als een kans om de deugd van de gastvrijheid te beoefenen en dat er echte ontmoetingen zullen ontstaan tussen de gasten en de gastheren en de gastvrouwen. We zullen hen kennis laten maken niet alleen met het leed van de melaatsen en de offervaardigheid van Petrus Donders, maar ik denk dat de boventoon zal zijn de schoonheid van het oerwoud en het nobele in de mens. Monsignor Karel Tjuni, bisschop van Paramaribo. De opening van de tentoonstelling over Petrus Donders, het voormalig melaatsenoord en over lepra in Suriname, vond plaats in het gerenoveerd Pelgrimshuis te Batavia. De Surinaamse schrijfster Cynthia Mokloyd ging in op de geschiedenis van Batavia als lepraoord. Ik heb als kind de meest verschrikkelijke, schrijnende dingen meegemaakt met mensen die lepra kregen. En toen Batavia gebouwd werd, de Batavia gemaakt werd tot de plaats waar de lepra-patiënten naar verbannen werden, want het was het, verbannen werden, was lepra heel veel voorkomend. Lepra was het ergste dat er bestond. Het ergste. Lepra was erger dan de dood. De Surinaamse schrijfster Cynthia Mokloyd. Ze sprak afgelopen zaterdag tijdens de heropening van de bedevaartsplaats Batavia. Deze opening was in het kader van de 130ste sterfdag van Pater Petrus Donders.